Hello and welcome to Architectural Digest. Nee. Welkom bij MTV Cribs. Ik dacht, vandaag is het wel even leuk om alles te laten zien. Behalve binnen even, want buiten is genoeg. En we beginnen even bij het begin. Dit is onze Finca Casa Mia. En ik heb alweer een huilend kind. Huilend kind doet het weer. Oké, dus we hadden de woordgrap gedaan van Casa Mia met K-A-Z, omdat Kas heet. Niemand begrijpt het, ook al weten ze dat die Kas heet. Dus mensen denken nu dat we gewoon zo debiel zijn dat we Casa met de K en de Z in plaats van de C en de S schrijven. Kom, dan gaan we even naar binnen, laten we alles zien. Kom. Zullen we eerst de kippies laten zien? Ja. Dit is onze oprit. Wat heel fijn is dat dit huis dus 2 ingangen heeft. Dus dit blijft gewoon onze privé-oprit. Dit heb ik allemaal schoongespoten, want dit was al echt 30 jaar niet schoongemaakt. Nou, nu ziet het er allemaal weer net uit. En de gym zit hier achter verstopt, die laat ik zo zien. Maar we gaan eerst even naar de kippies. Nou, dit is een beetje een work in progress, zoals je ziet. Hier heb ik nog een opslag voor nodig. Ja, en hier zijn de kippies. Hier zetten we onze pre-made kippenkoep in elkaar. Die hebben we gewoon bij Amazon besteld. 3x4. Super handig, heel makkelijk in elkaar te zetten. En hij werkt eigenlijk ontzettend goed. Dit was dus mijn eerste vondst van de broekmachine. Dit zijn mijn Cochin Kriel kipjes. Dat zijn van origine Chinese kipjes. Maar deze eitjes komen uit Nederland. Die heb ik hierheen laten bezorgen en zelf uitgebroed. Met 20 dagen in de broekmachine. En nu hebben we deze kipjes. Dus we hebben 2 haantjes, dat is deze, overduidelijk, want dat is ook veruit de grootste. En deze, dit is denk ik dan de ondergeschikte, aangezien die wat kleiner is. En 3 hennetjes. Wat we dus gaan doen is, dit wordt de bachelor house voor alle hanen. En dan gaan alle hanen gezamenlijk hier zitten. De hennetjes die gaan naar dat nieuwe hok die ik gemaakt heb, en die laat ik straks zien. Maar ik moet even wachten tot die kipjes die daarin zitten groot genoeg zijn, zodat ze samengevoegd kunnen worden. Ik denk tot nu toe zijn we het meest blij met onze citroenboom. We hebben ze echt tot nu toe overal in verwerkt. In ijsjes, in cocktails, in gewoon drinken door de hele dag heen. Het is zo lekker. En we gaan natuurlijk ook limoncello maken. Dat kan niet anders, zeker als je er zoveel hebt. En er wordt een deel verkocht voor de jongens dus papop. Mogen ze zelf, gaan ze mandjes vullen. Het is natuurlijk ook mooi dat er is helemaal geen pesticiden gebruikt, niks. Dus ze zijn helemaal puur natuur. En dat is ook het beste voor een limoncello, want je moet de schil gebruiken. Nou, welkom bij ons kleine moestuintje. We dachten, weet je wat, we gaan gewoon beginnen en we zien wel waar het schip strandt. Nou, het gaat heel veel sneller dan verwacht. Want dit zijn veel te veel plantjes in 1 pot. En ik denk, nou, ik heb nog wel wat maandjes. Absoluut niet. Er zitten hier echt al zulke courgettes per plantje aan. Dus we moeten heel gauw gaan overpotten. Dus ja, ik ben nu potten aan het maken van afvalhout wat we hebben. Grote vierkante bakken. En die gaan dan dit vervangen. 2 days later. Wat worden dit voor beukers? Wat denk je dat het is? Broccoli. Ja, dat klopt helemaal. Daar eten wij sowieso 3 stronken van weg. We eten echt veel broccoli. Die kids vinden het ook heerlijk, dus eten het echt veel. Nou, dan nu even het eindresultaat. Willen we graag even jullie mening weten. Linkerbak is door mij gemaakt, de rechterbak door Kas. Dus laat even in de comments weten welke je knapper vindt. Pepers, basilicum. Ja. Hier zitten pepino's, dat zijn komkommers. Dit is 1 tomaatje. Moet je kijken hoe groot. Daar, kijk bij Jaxie. Ja. En hier hebben we aardbeidjes. Is dit broccoli? Ja. En we hebben hier al eentje van kunnen plukken. Nou, en er zitten er nu alweer 5 aan of zo. Dat is ook hartstikke leuk. Dit zijn aubergines en nog meer tomaten. Ik zie hier nog 1. Nou, dit is dus ook een superleuke vondst. Dit is een Nispero. En wij hadden hier echt nog nooit van gehoord. Ik denk veel Nederlanders niet. En dat is dus gewoon een vrucht die je kan eten. Je kan hem zo de boom uitplukken. Er zitten hele grote zaden in. En als ze echt een beetje oranje zijn, dan zijn ze mega zoet. Gewoon eerlijk, elke avond na het eten loop ik naar buiten om een paar te plukken. Het is zo lekker, het is niet normaal. En zeker omdat het dan zo omdat het zo uit je tuin geplukt wordt. Echt heerlijk. Hier, mijn mond is alweer aan het water toen ik dit voor die kids aan het pakken ben. Moet je kijken hoe vol die zit ook. Hier kan je gewoon echt nog wel even mee door. Kom,
Crikey, mate. Welcome to the jungle. Dit is inderdaad ons vijgenwinkel, dus verwacht deze zomer vijgenjam, vijgencake, vijgentaart, vijgenijs. 1 million, zillion, jillion, dillion, cotillion times later. Nou, hier is onze Naya. Dat hoort bij het binnengedeelte, dus dat gaan we volgende keer even laten zien. Kom, nu gaan we even naar het zwembad. Nou, dit is ons zwembadgedeelte. Dit is ook uiteindelijk ook voor de gasten. Dus hier moeten we nog wat improvements maken. Wat ik al gedaan heb, is die volledige vloer schoongespoten. Wat al een heel stuk helpt. Kijk, hier om het hoekje zit een douche. Die zijn we helemaal aan het dichtsmeren. Maar het is even een paar dagen slecht weer geweest, dus we moesten even stoppen. En we zitten te denken aan hier nog een toilet te plaatsen. Puur zodat de mensen een wat snellere toiletingang hebben dan dat ze terug naar hun huisje moeten. Dit hebben we volledig leeggetrokken, want hier stond gewoon een heleboel benden. En al die benden, als het even waaide, ging het zwembad in. En omdat de gym daar in de garage zit, zaten we te denken, als we eventueel meer ruimte nodig hebben, dan kunnen we dit asfalteren of met beton storten en dan kunnen we daar mooi de rest van de gym opbouwen. Als dat niet het geval is, dan zetten we gewoon lekker een gazebootje erop en dan heb je zo lekker een gazebootje naast het zwembad. Zal ik nu even de gym laten zien? We kunnen weer. Oké, nou dit is dus onze gym. Hier zijn of PT-lessen te boeken bij Cas als je bij ons verblijft. Of gewoon voor eigen gebruik, maar dat is dan wel een beetje op aanvraag. Gewoon zodat we ook een beetje de veiligheid houden van dat die kinderen niet zomaar kunnen gaan spelen en zo. Want dat is toch altijd wel gevaarlijk in gyms. Het is echt volledig compleet en het is wel heel fijn, want dit blijft vrij koel als het heel erg warm buiten is. Dit is onze buitenkeuken. Helemaal top, warm water. Er zit een klein fornuisje eigenlijk, want er zit een gasbrander voor een paella-pan. En wat hier een beetje de bedoeling van is dat als we dan gasten hebben, dat we hier ook wat ijsjes in de vriezer hebben liggen en wat mogelijkheden tot lekkere drankjes, dat hier cocktailtjes gemaakt worden. Dat is eigenlijk waar dit buitenkeukje voor gaat dienen. Nou, hier is een prachtige pergola die Cas bijna helemaal eigenhandig heeft gebouwd. Echt met gevaar voor eigen leven. De bedoeling was eigenlijk natuurlijk dat de gym hier kwam. Maar we hadden al snel door dat het licht niet fijn was. Dus we dachten, gym is echt beter binnen hier. Zeker voor in die hitte van de zomer. En wat we dan hier gaan doen is een hele leuke zitting. En daarvoor komt weer een leuk speelplaatsje voor de kids. Zodat als de ouders denken, joh, ik pak daar lekker een cocktailtje. Dan ga ik hier lekker chillen en dan heb ik tenminste nog steeds zicht op mijn kinderen. Nou, win-win. Wat hier heel erg leuk is dat we hier hebben een kumquatboom, een appelboom, een citroenenboom en 2 amandelbomen. Dus dit is ook weer volledig allemaal eetbaar. Die amandelen moet je wachten tot ze eraf vallen. Dan kan je ze laten drogen en dan kan je ze roosteren en dan kan je ze gewoon eten. Nou, dan wil ik nu even mijn kippenhok laten zien die ik zelf gemaakt heb. Ik sta te harken, ik sta echt 30.000 drollen om te harken. Komt Rover aan, gaat hij ernaast zitten. Ik zeg, ja, nu is het klaar, vriendje. Hoe kan dat? Nou, weer fout gedaan. Zit je lekker in je doos? Ja, lekker. Maar ik heb geen zachte. Wat heb je niet? Ik heb geen zachte billen. Nee, als je meer eet, krijg je vanzelf zachte billen. Ik heb het precies opgemeten. Maar die paal die hier zit, die moet natuurlijk aan deze die hier ligt. En niet op deze, want hij moet tegen de kant aan. Dus ik ga er helemaal slecht momenteel, dat ik even niet weet wat ik moet doen. Kijk daar eigenlijk. Zullen we Bill en Chill noemen? Bill en chill. Nee, Bill en Chill. Hoog zo houden en ga maar hier verder. Gaat goed. Ja. Een beetje zeep en het komt van je voetjes af. Mijn koep is een soort van af. Het buitenste gedeelte in ieder geval. We hebben hem niet waterdicht gemaakt, want het regent hier zo weinig dagen in het jaar. Dat maakt toch niet uit, dus er ligt alleen riet op. Dus de plantenbakjes om de kippenhok af te maken. Gisteren had ik deze natuurlijk helemaal al neergezet. Nu moet ik even zorgen dat het aarde dat hok niet ingaat. En ik heb allemaal al plantjes staan. Salie, oregano, peterselie en munt. Toen we de plantjes gingen halen, toen vroeg Cas, hebben jullie ook oud hout staan? Want het is soms zo zonde om nieuw hout te gebruiken voor plantenbakken, voor je groentetuin en alles. Ze hadden, ik weet niet hoeveel pallets staan. En die mochten we gratis meenemen. Dus de hele aanhanger zit ramvol met echt precies hoeveel we mee konden nemen. We hebben hem meegenomen. En ja, ik ga daar de aankomende tijd zoveel mogelijk van maken. Dus plantenbakken, maar ik wil ook een kinderhuisje ervan maken voor buiten. En allemaal leuke dingen. Kijk, komt u verder.
Hier zitten nu mijn 2 adoptiekipjes of eigenlijk fosterkipjes en 2 van mezelf. Ik ben een klein beetje bang dat het bijna allemaal haantjes zijn, dus dat is niet zo'n succes. Er komt nog een luikje hier in dit tuinhuisje en dat tuinhuisje gaat dan als een nachthok dienen. En aan de andere kant van dat tuinhuisje komt een klepje waarbij je 's ochtends de eitjes kan pakken. Want wat nou de hele bedoeling is dat achter dit huisje gaan we een glampingtent neerzetten. Die komt nu denk ik echt met 2 weken of zo binnen. Dan laten we ook even helemaal zien wat een succes dat is als we die gaan opzetten met z'n tweeën. En dan kunnen mensen bij ons lekker verblijven. Kunnen ze gebruik maken van het zwembad. Hebben we ook een extra service wat betreft eten, maar ook wat betreft hiken, activiteiten, personal training. En we willen een stukje gezond leven meegeven. En dat is dus eitjes van eigen leg, moestuintje met eigen groenten, fruit die je zelf kan plukken. Nou, dit wordt dus de eigen opgang voor de glampingtent. Hier komt eventueel de tweede, maar we gaan even met 1 beginnen, omdat we graag gewoon de tijd en aandacht willen besteden aan dat de eerste goed gaat. De eerste komt dus hier. Je hebt volledig vrij uitzicht. Geweldig naast een vijgenboom en een Johannes broodpipmeelboom, ook al kan je daar helemaal niks mee als je hier in de tent zit. De tent is fully equipped. Het is tussen de 0 en 5 personen kunnen erin verblijven. Je hebt een eigen keuken, badkamer. Van binnen is het eigenlijk allemaal van hout en van buiten is het een tent. Maar je hebt dus eigenlijk volledig privacy, tenzij je besluit om bijvoorbeeld naar het zwembad te gaan of van het keukentje daar gebruik te maken. Maar hier heb je gewoon helemaal je eigen oase. Nou, dit was het even voor nu. We hebben alles van buiten laten zien. Er moet nog heel veel gebeuren. Echt ontzettend veel. Maar ja, dat is ook waarom we elke dag bezig zijn buiten. Zoals je ziet, tent kan hier niet op. Alles wordt leeggeruimd in de aankomende weken. En we gaan zoveel mogelijk jullie meenemen in het hele proces. Zodra alles opgezet is, dan plaatsen we direct een link in de description. Staat er nu nog niet, maar we houden jullie op de hoogte. Dank jullie wel voor het kijken. De volgende video wordt van alles wat we binnen hebben gedaan.